Snijtemorgen om 10 uur had niemand in de gaten wat had te wachten stiert. Het NK moet nog beginnen en verschillende Frieske deelnemers staan met verschillende verwachtingen zo'n start. Zo riet Pieter Wening voor het eerst net voor de Raboploeg, maar voor het Australische Orica Green Edge. Dat ligt een groot verschil. Ja, als je... Het is aan de ene kant het wel een verschil natuurlijk, maar ik wil zelf graag ik natuurlijk goed rijden altijd niet van en ja, voor mij persoonlijk verloor het er net zo volle. Waar het hamad van vlakke koersen had je net volle te zitten. Wim Stroetinga en René Hooghiemster weten vooral al dat ze het heel dreig krijgen zullen. Ik ga juist het rondje nog even rijden. Er zitten twee echt hele steile klimmen in. Ik was zo lang dat het echt heel selectief worden kan. Nou ja, dan was het parcours 22 keer. Dus dat is 44 keer die klim. Dus ik denk dat het een slijtageslag wordt. Het is gewoon starten en ik zie hoe ver ik kom. Ik zie het gewoon, misschien dat ik in een vroege ontsnapping ga proberen, maar dat valt ook altijd nog niet mee. Misschien een beetje in beeld rijden en dan zien we wel hoe ver we komen. Nieuwe Westra stiert relaxed aan de start. Hij pakte verleden week voor het eerst de Nederlandse titel tijdrijden. Hij weet gewoon heel goed voor mij en de druk is er al. En, maar gewoon zien hoe het gaat. Ik vind het op zich wel een heel mooi rondje, maar ze verwacht zich een brotte rijden zijn. Dan wordt het wel minder, maar we zullen het zien. Ik denk dat de conditie goed is en ik hoop gewoon een goede finale te rijden. Op de vraag waar hier in Kerkrade favoriet is, binnen ze het opmerkelijk uitsprutsen met Norinjes. Het parcours is weer. Ik denk dat Jelle wat verluw is dan voor mij. En, ik denk helemaal Pieter Wening dat wat voor hem is. Pieter moet het ook kunnen, die is op NK altijd goed. Het is nou weer rauw, maar ik weg, dus misschien wel een voordeel voor hem. Ja, ik denk dat hij gewoon de klapman is goed. Wening zelfs blijft er nuchter onder. Dan slikt het parcours heel geschikt voor hem. Het parcours is goed voor mij, alleen het NK is vaak tactisch steekspul. Ik bedoel, als in de finale net in een goede ontsnapping meisjes bij wie spreken, dan is het nou zo goed wezen, maar dat is gewoon net mij. Ik bedoel, dan zit gewoon in een goede voet en zit er achterom. Maar ik bedoel, zo vier is net en daar geven we net vooruit. Ik probeer die gewoon finale te rijden en dan zien we vanzelf wat er uit de bus komt. De Harkiet wie in 2005 de laatste Nederlander die een toeretappe won. De laatste 3 jaar reed hij geen toer. Maar dit jaar start hij wel in Frankrijk. Dan de start. 228 kilometer. 22 rondjes. Over een heel pittig parcours. Een peloton van meer dan 100 man wordt heel hut uit ten zoeken. Wim Stroetinga valt in de eerste ronde al uit mijn lekker baan. En ik alle oren vriezen hekje aan. In totaal zullen er maar 16 man finishen. Want gevaarlijk, dat wie het vanuit begin. Ja, ik kan er heel lang over praten, maar dit is gewoon te link gewoon. En als je echt mij wordt dan voor de prijs, dan mag ik wel risico's nemen. Op zich is het een mooi rondje, op zich wel, maar het is gewoon draaien, keren, Oordaal, bergop en als het dan droeg leidt, dan zeg ik oké, dan kan het, maar gewoon gelijk al terrein en de eerste keer om heel grote valpartij jongen en toen ik het zelf op de jongen. De overwinning gaat naar Nicky Terpstra. Een hele sterke ridder die 40 kilometer alleen nog op kop gaat. Opmerkelijk is hij een van de renners die net de Tour riet en dus hier pieken kan. De tweede plak is voor de Rabobank met Lars Boom, vlak voor Bert-Jan Lindeman uit Assen. Voor Nicky Terpstra is het zijn tweede nationale titel. In 2010 won hij toen voor Pieter Wening.